Ze zitten allemaal in die laadplek. Ze komen er nu uit, volgens mij. Deze. Ze komen eraan. Ik ga met jou samen. Alleen... Hij is goed hoor. Je moet er niet aan bezig. Fucking hell man. Kensai heeft me gewoon kapot gemaakt. Kijk allemaal dit bij mij. Het zijn Britten man. Die fans bro. Lekker bro. Ja, ik had ook op revenge moeten azen man. Fuck. Fuck. Ja, je is weg tegen 3 man gek. En die ene die jou niet kill, die is ook sterk hoor. Die, 3 man. Hoe moet ik daarmee? ja man. Dan moet je proberen zoveel mogelijk te verdedigen zodat je weer dingen krijgt revenge. Maar Sousa, ik weet. 3 man check. Ik moet even mijn dingen uitzetten man. Fuck, niet naar hem. Vibratie bikin aku baterai habis, cepat habis. Nee! Oh, we hebben 4. Lekker. Goed. Fuck, hij is goed man. Kensai is hate boy man. Echt leuke boy. Als hij mij goed killt, zeg ik gewoon goed fight Jack, omdat gewoon een respect Jack. Goed respect Jack. Ik zeg tegen hem, fuck you. Ja, kon het maar. Op PC is lekker op PC kan je dat gewoon zeggen toch? Ja hè, dat kan je zeggen hè. Wanker, loser, cheater. Ja, die is live, die cheater. Als je die zegt, gewoon helemaal gek toch? Ik cheat niet! Ik cheat niet! Helemaal lijp Jack. Zo'n leuk cheater Jack. Ik word helemaal gek. Wel Amerikanen. Ja man. Lekker bro, thanks. Deze gast moet ook kapot. Ik word ook fucking gek van deze fucker. Oh, kom eraan. Nee. Krijgt hij gewoon net dingen zo. Ja, ze gaan gooien. Hij gaat dood Jack. Maar Sing Haaland, maar het gooien is nog te ver. Mati Jack, lekker bro. Goed laden, kutzooi. Moet oppassen voor die dingen hier ook. Die hoe heet het? Even een klein beetje laden. Een ninja hero. Hij wil ons bezighouden, die hond. Fuck. Ninja. We gaan hem pakken, Jack. We gaan hem pakken, bro. Hij denkt dat hij heeft niks, Jack. Hier, deze gaan we ook pakken, Jack. Deze ook pakken, Jack. Deze ook. Maakt niet uit. Ga laden, bro. Ga laden. Je hebt Nee, hij heeft mij met 1 zwiep. Dat is zwiepen Jack. Die is zwiepen nak. Kon ik voor achteren. Ik had hem, joh. Ik had hem, Jack. Kensai, die pakt me gewoon van achteren, Jack. Die ik Kensai. Wacht maar, als ik zo meteen mijn gif heb, Jack. Ik ga gif in zijn kontje doen, Jack. Ja, de hele tijd op hem gooien, Jack. Ik ga alleen bij hem. Alleen bij hem, Jack. Alleen night. Hij heeft night. Shit, onze ram is al echt wel tijd. Zullen we naar de Guardian? Ja man, let's go. Guardian Lulo. Ik wacht op jou. Oh, ja, binnen. Je hebt gif gegooid, hè? Ja, ik heb mijn dingen. Lekker. Alles. Hoe heet dat? Ja, Mati. Zo'n zwaardje, gifzwaardje. Ja man, lekker man. Dan gaat hij echt snel dood, zie je? Ja man. Hand aan die Jack. Lekker man. Go. Ja, maar ook eens over power, Jack. Ja, sterk hoor. Sterk, Jack. Hij zegt gila, bro. Deze dingen ook altijd. Jij gaat naar boven. Nee, ik kom eraan. Ik moet zo even zwaardje pakken. Is die bro? Ja, kom, we gaan hem opeten, die Kensai. Hand opeten, bro. Lekker, bro. Hinnie. Hand aan, bro. Hij krijgt gewoon revenge, hè? Ja, maar die revenge gaat hem niet helpen, Jack. Hij gaat niet kapot. Hé, nog even. Nog een Kensai. Die Kensai leidt, Jack. Makandia, Jack. Huppakee, matte. Jij gaat kapot, bro. Waar ga je heen, bro? Doe je, lekker, slaap al. Maar je ziet hè, hoe sterk ze zijn, hè? Die karton gewoon dinges. Alles, blak aan Jack. Nog een.
Mattie, Jack. Hé, Driatas! Shit. Die bloemen Driatas, Jack. Zet een bloem Aquamat Ja, man. die weg van mijn oogjes. Kut. Ga even opzij. Ga je niet vechten. Waar is hij? Hij had precies daar ook. Fuck! Ik heb me wakker gemaakt, die Nida. Kut, sorry. Nee, hoppa bro, hoppa bro. Wat denk je bro? Huppakee, huppakee. Huppakee. Hier, kom maar. Het is zo'n... Zo'n hond. Shit, je gaat weer gooien uit dit. Ja man, nog 2 hits volgens mij. Gaan we erheen. Ja, nog 2 hits gaan we erheen man. Oeh, kilo man. Sterke tegenstanders hebben we. Ja toch. Ik weet het wel. Snel in je hand. Nog 1 hit gaan we erheen bro. Hierboven zit die touw, hè, ouwe, bro. Oh ja, shit, ze hebben die vlag gepakt. Ik moet wel tegenhouden, ik moet tegenhouden. Oké, dan ga ik versnellen, bro, ja? Ja Als man. we nou doorheen gaan, zijn we doorheen, toch? Ja man. Ik heb ze Ja, tegengehouden. gaan we doorheen. Ja, ik heb ze tegengehouden. Lekker bro. Ik ga gelijk naar Commander, bro. Ik Ja. ben in mijn eentje daar. Ja. Kom de ninja, kom naar je achter je aan. Een ninja. Oh, ik zie hem, ja. Hij is snel, toch? Ja man. Hier, Jack. Ik heb hem echt pijn gedaan, bro. Lekker bro. Lekker. Oh, Ben je ik heb dood ook of 4 niet? streepjes. 4 ja. 4 Shit. streepjes, Jack. Lekker. Maar man, is hard, Jack. We gaan winnen deze, bro. Wat is jouw laatste perk, bro? Wat betekent dat, die laatste perk die jij hebt? Die angst. Dan wordt iedereen bang voor me. En dan? Don't slaan naar Jack. Ja Jack. Ik ga naar Commander. Ja man, ik ook. Ben onderweg. Ga alles aanzetten nu. Huppakee. Nou ga ik, kijk, check wat ik ga die commander nu pakkie geven, bro. Dan snap je, don't pakje bom, Jack. Inni, Jack, inni, bro. Wat denken jullie? Perry, Jack, inni. Kijk hier, Jack. Itu, Jack. Ik dacht op een laatste perk, Berg. Kasidong, Berg. Laat dat semua, Jack. Wow, en dan moet die gif van mij, Jack, was uit Ja, het lenen, Jack. bro. Die gif, je hebt die Goeie gif ding, ingegooid, goeie hè? ding. Ja, Jack. Keihard. Ik hoorde op hetzelfde moment als voor jou, Jack. Kijk dan, ze Klaar. pakken hem nu, Jack. Anta, bro. Die koning, niet die speler, Jack. Ga die commander pakken, Ga je joh. tot jou, bro? Pannenkoek. Fuck, ik ga naar binnen, man. Die gaan ze spelen dom, Jack. Ja, moet ik ook naar binnen, bro? Ja, kom maar. Waar ben je? Oh, daar. Ik ben hier bij de commander. Kijk, dit wil ik, Jack. Toen kan hij maar goed gewoon die wens, Jack. Acht levens, Jack. Ik kan ook maar zeggen, 8 levens, Jack. Jang main ikut orang, Jack. Ketumpangan orang, Jack. Shit. Tegen andere Maria, we hebben tegen hun al gevochten. toch? Ja, Jack. Brand tegen andere Maria. Tong hantam dorang, Jack. Ze dachten echt dat ze zouden winnen, Jack. Ze waren overtuigd van deze pakken we gewoon. Deze pakken we gewoon, Jack. Apalagi kita ya, wat is die laatste perk van jou eigenlijk? Bikin dom weer celana semua, Jack. Je kunt het opsluiten, bro. Je kunt het opsluiten, Jack. Sowieso. Ik ga kunt het opsluiten. sterk. Echt, hè? Je kunt het opsluiten. Shit. Je kunt het opsluiten.
Wat hij dan wat doet hij dan? Dat is mooi dat je laat naar Jack. Ze wisten niet wat er overkwam, Jack. Ze dachten, hè? Wat gebeurt er met die commenten, Jack? Die krijgt klappen, bro. Yo. En wij twee hebben het meeste werk gedaan, hè? Alleen wij twee, bro. Ja, Jack, wij twee alleen, Jack. Wij twee, Jack. Ik weet niet wat die andere gasten aan het doen waren, Jack. Toen maak ik Je het zette jouw onder, laatste Jack. purk aan. Ik zette mijn laatste purk aan. Toen was het gewoon klaar, Jack. Toen was het nog gewoon 2 streepjes. Het was afgelopen, bro. Snap Het je? was echt afgelopen, Jack. Ze zelf denken van, what the fuck? Dit gaan we niet winnen, man. Die gasten zijn gek, Jack. Die gasten zijn gek. Ik gestuurd. Ik was helemaal vergeten dat we zulke potjes speelden, Jack, met volgende. Karton Masso, karton Bonkers, Jack. Zo. Dit was echt niet normaal, Jack, hè? Dit was echt niet normaal, bro. Echt, jongen. Het Keihard. was gewoon afgelopen, gewoon, hè? Ja, was... Ze konden geen kant op, Jack. Ze konden geen kant op. Don't you want me so Jack? Ja, man.